Welkom allemaal. Een elektrische auto zou een goed alternatief kunnen zijn voor een benzineauto. Grote nadeel is de loodzware accu's die dan mee moet sjorren. Ander alternatief kan zijn de brandstofcel. Een kleine elektrochemische shell die voor de elektriciteit zorgt. Nadeel, continue aanvoer van stoffen nodig. De eenvoudigste brandstofcel werkt als volgt. Twee elektrodes met daartussenin elektrolyt, het rode. En dan de aan- en afvoer van stoffen. Links de reductor, H2, rechts het lucht met zuurstof, de oxidator. En de H-plussen die ontstaan bij de reductor, die kun je gebruiken om de zuurstof te laten reageren en daar water uit te krijgen. Je hebt wel een katalysator nodig. Dan krijgen we de twee halfreacties en dan zie je dat je de halfreactie van de reductor van waterstof twee keer moet doen om het aantal elektronen gelijk te krijgen. Als je het dan optelt, zie je dat aan beide kanten van de pijl 4H+ ontstaat. Deze moet je wegstrepen, want we willen graag een netto halfreactie. De reactie die eruit komt is gewoon de verbranding van H2. De waterstofbrandstofcel heeft als nadeel dat waterstof een heel klein element is. Het is moeilijk op te slaan in gasflessen en het migreert er makkelijk uit. En het kost veel energie om het samen te persen. Dus een andere brandstof zou beter zijn. Bijvoorbeeld de methanolbrandstofcel. Ook weer twee elektrodes met daartussenin elektrolyt, het rode. En dan weer aanvoer en afvoer van stoffen. De reductor is methanol met water en die reageert tot CO2. Lucht met zuurstof reageert tot water. En weer H-plussen die migreren. De halfreacties. De reductor is dus methanol. Daar ontstaat 6H+ en 6 elektronen. En die 6H+ en die 6 elektronen kun je dus aan de andere kant bij de oxidator gebruiken om de halfreactie van zuurstof kloppend te krijgen. Weer een ingewikkelde optelling. Ik zet het filmpje even stop om te bekijken. Als je het dan optelt en de elektronen hebt weggestreept, dan zie je dat aan beide kanten 12H+ ontstaat. Die streep je weer weg. En die 2H2O en die 6H2O moet je ook vereenvoudigen. Vergeet dat niet.